Bobby en Wendy gaan weer los. Bob en zijn maatjes maken lol. Werken ze samen, is niks te dol. Bob de Bouwer, kunnen wij het maken? Bob de Bouwer, nou en op, ik denk het wel. Titus en Bert, Hector en Sput, kijk ze eens spelen, dat vrolijke grut. Bob de Bouwer, kunnen wij het maken? Bob de Bouwer, nou en op. Goed, Muk. Die boiler doet het weer. Het belangrijkste onderdeel van de centrale verwarming is de boiler. En nu de warmwatertank. Ja, ik pak hem. Nee, het hoeft niet. Oh, nee. Geef niet. Je wilde alleen maar helpen. Ja. Zo, nu de pijpen en de radiatoren. Eens kijken. Oh, het lijkt wel of er nog wat in zit. Nee, je kunt geen centrale verwarming aanleggen met verstopte pijpen. Bob, gaat alles goed, hè? Wat? Oh ja, Muk, goed hoor. Moet je horen. Dat klinkt als iets dat ik nog nooit gehoord heb. Wat? Ik vind het geweldig. Het lijkt wel een trompet. Zo, Muk. Meer kunnen we vandaag niet doen. We komen morgen terug om het af te maken. Weet je, Muk? Ik denk dat ik van deze pijpen wel een aardige trompet kan maken. Een trompet maken? Ja, weet je wel. Het is een soort muziekinstrument. Je blaast aan de ene kant en het geluid komt er aan de andere kant uit. Waar is dat goed voor? Dat vertel ik je nog wel. Oh, nee. Nee, dat gaat niet. Eens kijken. Wendy? Ja, Scoop? Wat doe je daar? Oh, ik probeer een cadeautje te bedenken voor mijn vrienden. Ze zijn namelijk net verhuisd. Auw! En wat ga je ze geven, Dat is het nou juist, Dizzy. Ik kan niets bedenken. Wat dacht je van... Dat is niet leuk. Nee, sorry. Ik weet het. Geef ze een platte ketel. Ketels zijn niet plat, Rolly. Aha, ja, maar wel als ik er overheen ben gegaan. Ja, heel leuk idee, Titus. Maar ik denk niet dat ze een opwindmuisje nodig hebben. Hey, moeten jullie nou eens luisteren? Bob zegt dat hij een trompet gaat maken. Een trompet? Ja, een trompet. En wat vinden jullie ervan? Oh, wat gebeurt er? Dat is Bob zijn trompet. Oh, goeie grutten. Wat een lawaai. Ik vind het leuk. Jij bent goed, Bob. Ik? Goed? Misschien kan ik wel lid worden van de fanfare als ik goed oefen. Zouden we tegen hem kunnen zeggen dat hij... Nee, laat maar. Ik wil hem niet kwetsen. Au, stel je niet aan. Bob weet echt van blazen, vind ik. Weet Bob van blazen? Ha, die trompet moet worden opgeblazen. Hij zal nou toch wel eens een keer naar bed toe gaan. Kunnen wij gaan slapen? Ik denk het niet. Ik vind het wel goed. Ik vond het echt wel goed. Ik weet niet waar jullie over klagen. Ik heb goed geslapen. Geslapen met dat lawaai.
Bob is vast erg moe vanochtend na al de trompet spelen vannacht. Hij zal er nu wel even mee wachten. Bob, die trompet van jou... Fantastisch, hè? En ik heb hem nog wel zelf gemaakt ook. Ja, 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 maar dat bedoelde ik niet. Zie je, wij... Oh. We kunnen hem verstoppen. Kom mee, Muk. We moeten aan de slag. Doe dan, Lifty. Dit is je kans. Oh, goed zo, Lifty. Daar vindt hij hem nooit. Oh, oh nee. Oh nee. Oh, oh, oh. Wat was dat? Wat? Gewoon wat ochtendgeluiden. Ja. Oh, zo, fruit. Nou, kom, we moeten die verwarming afmaken, weet je nog? Oh, ja. Goed. Oh. Dizzy? Ja? Ik heb jou ook nodig. Je moet wat cement mengen voor een paar reparaties. Oh, oh, tuurlijk. Oh, oh jee. Kan ik hem daar neerleggen? Ja, ja, maar dat kan echt niet, hoor. Dat is Bob zijn trompet. Oh jee. Ja, je hebt gelijk. Niet slecht. Heel muzikaal, maar niet zo mooi als voor mijn eigen trompet. Oké, Dizzy. Cement, alsjeblieft. Oh, weet je dat zeker? Tuurlijk weet ik dat zeker, Dizzy. Schiet op. Oh, nou ja. Wat doet hij daar nou weer? Ik weet het niet. Geen idee. Nou ja, maakt niet uit. Ik maak hem al even schoon en dan is hij weer zo goed als nieuw. Oh, goed zo. Ja, leuk. Klaar. Beter dan nieuw. Rolly, ik heb eventjes je hulp nodig. Hey, kom al. Rolly, wat hoorde ik nou? Oh, het is je trompet. Oh, het spijt me echt. Ik had hem niet gezien. Oh, niks aan te doen, Rolly. Had ik hem ook niet moeten laten slingeren. Maakt niet uit. Ik kreeg toch al pijn in mijn wangen van al dat geblaas. Oh. Oh, dat is echt perfect. Nee, dat is niet waar. Hij is kapot. Hij is helemaal kapot. Nee, nee. Ik bedoel... Kijk, het zijn echt hele schattige windklokjes. Dat is nou precies een perfect cadeau om aan mijn vrienden te geven. Weet je, je hebt gelijk... Ik dacht dat ik een trompet gemaakt had en het waren de hele tijd windklokjes. Ja, windklokjes. Mooie stille windklokjes. Ik vond die trompet wel leuk. Weet je dat het behoorlijk moeilijk is om goede windklokjes te maken, Titus? Hm? Aha! Een fanfare! Ja! Oh, nee, oh nee! Oh, hier hou ik ook van! We'll be right back.
Elmer en Dizzy en Rolly ook. Lifty en Wendy gaan weer los. Bob en zijn maatjes maken lol. Werken ze samen, is niks te dol. Bob de Bouwer, kunnen wij het maken? Bob de Bouwer, nou en op! Ik denk het wel. Titus en Bert, Hector en Sput. Kijk ze eens spelen, dat vrolijke grut. Bob de Bouwer, kunnen wij het maken? Bob de Bouwer, nou en op! Hallo Bob, wat gaan we vandaag doen? Vandaag zetten we dak op Hector's nieuwe schuur. Dat doe ik met Muk en Dizzy. Dus dan heb je de rest vandaag niet nodig. Vandaag niet, Scoop. Je kan met je benen omhoog. Ik bedoel, je kan dus met je wielen omhoog. Dizzy, Muk, kom mee. We gaan naar de schuur. Kunnen zij het maken? Nou en op! Tot dag, strakjes. Dag. Dag. Kijk nou, daar is Bob. Hallo. Hoi Hector. Hallo. Hey Sput, ik geloof dat Bob op weg is om mijn nieuwe schuur te maken. Wat? Oh, dat zal wel. Dat klinkt ook niet echt geïnteresseerd. Help me eens even omhoog, Hector. Sorry Sput, ik ga nu bij mijn nieuwe schuur kijken hoor. Hey Hector, kom terug. Oh, ja. Mijn bloedeigen schuur. Daar zijn we dan. Muk, haal jij de stenen voor de muur? Stenen. Waar zijn die, Bob? Jeetje, weet ik niet, Muk. Boer Pikkels zei dat ze gebracht waren. Dizzy, heb jij soms ook... Laat maar zitten. Oh, mijn eigen schuur. Ik kan bijna niet wachten. Dat is zo gezellig voor de lange winteravonden. Ik hoop niet dat je er de hele tijd in gaat zitten, Hector. Er moet ook nog gewerkt worden. Morgen, Bob. Oh, goedemorgen, boer Pikkels. Ik dacht dat de stenen er al waren. Oh, dat is ook zo. Het probleem is dat ze bij de oude stal zijn neergelegd. Oh, dat maakt niet uit. Muk, ga jij ze even halen? Zal ik ze gaan halen? Nou en op! Nou, tot straks dan, Bob. Dag. Goed. Dizzy. Dizzy. Oh, Dizzy. Doe nou, Dizzy. Het wordt tijd om een beetje cement te mixen. Ik doe het meteen, Bob. Nog een keer. Ja, maar het spijt me. Ik wil er ook eentje. Weet je, ik klim gewoon in die appelboom. Oh nee, ik heb zo'n honger. Zo, dat is dat. Het dak zit er bijna op. Oh, ik wil zo graag een appel. Zo sappig en zoet en... Oh, wacht eens. Bob's ladder, die heb ik nodig. Oh ja, die wil ik wel. Dank je. Zo, nu de volgende plaat. Wat? Waar is mijn ladder? Misschien is hij gevallen. Dizzy? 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 Oh, ah, natuurlijk. Ik bel Wendy en laat haar een andere ladder brengen en dan... Wat een leventje, wat een feest. Ik hou van appels. Hoi, Sput. Moet jij niet aan het werk? Nee, ik ben net aan het lunchen. Oh jee. Ik zit hier nou al uren. Ik krijg honger. Bob, ik heb de stenen. Waar wil je ze hebben? Muk, gelukkig maar. Help me even naar beneden. Mijn ladder is verdwenen. Verdwenen? Ja, zou je even naar huis kunnen gaan om een andere te halen, alsjeblieft? Ik ben al weg. Muk, de grote redder.
Ik zie wat jij niet ziet. En het begint met muk. Muk is geen letter. Ah, wel. Ik heb haast. Bob kan niet van het dak af en de ladder is weg. En maar we hebben hem er zo weer af en dan kunnen we... Muk, kijk uit! Oh jee. Oh jee. Ik waarschuwde je nog. Kunnen wij het maken? Ik dacht van niet. Maar wat is hier aan de hand? En waar is Bob? Oh, Wendy. Bob kan niet van het dak af en ik heb de andere ladder stuk gemaakt. En nou kan ik hem niet meer maken. En Bob zit al uren op het dak en... Help. Rustig, Muk. En waar is Bob? Bij Boer Pickles. Juist. Scoop, ga maar even met ons mee. Goed, Wendy. Kunnen wij hem redden? Nou en of! Oh, ik kom hier vast nooit meer vanaf. Bob! Muk! En Wendy ook! En Scoop! Maar, Muk, waar is de ladder? Dat is een lang verhaal, Bob. Maar we hebben Scoop meegenomen. Je bent zo beneden, Bob. Spring maar in mijn bak. Rustig aan, hoor. Oh, Bob. Voorzichtig. Rustig maar. Ik, Alvast, Bob. Wat dacht je? Ik hou niet van appels. Au. Wacht eens, Sput. Heb jij net mijn ladder meegenomen? Ja, ik had hem geleend. Ik wilde wat appels hebben, maar ik kon er niet bij. Ze hingen te hoog. Oh, Sput. Je had die ladder niet mee mogen nemen. Die arme Bob zat daarom de hele middag op dat dak. Oh, het spijt me, Bob. Ik wilde hem lenen. Bob, ik wist niet dat jij boven zat, Bob. Au, maagpijn. Au. Eigen schuld. Had je maar niet mijn ladder moeten lenen, had je ook niet te veel appels gegeten. Oh, het spijt me, Bob. Het spijt me echt. Nou ja, ik heb tenminste geen buikpijn. Zo, vooruit. Dat dak moet nog afgemaakt. Kunnen wij dat maken? Nou en of! Oh. Hallo, Bob. Hoe gaat het daar? Zo, het is klaar. En zonder die ondeugende vogelverschrikker was ik al veel en veel eerder klaar geweest. Oh, nee. Je gaat me toch niet vertellen dat Sput weer bezig is geweest? Dat ga ik wel. Maar maakt niet uit. En Hector, wat vind je ervan? Prachtig. Ik kan het niet geloven. Het is fantastisch. Geweldig. Dank je, Bob. Ik geloof dat hij blij is. En weet je wat ik wil? Iets te eten. Ik heb honger. Kom mee, we gaan naar huis. Dag, tot ziens. Het is zo koud buiten, Hector. Mag ik in je nieuwe schuur, alsjeblieft? Tuurlijk mag dat, Sput. Alleen moet je je plek hiermee delen. Oh, nee! We'll be right back.
Lizzie en Rolly ook. Lifty en Wendy gaan weer los. Bob en zijn maatjes maken lol. Werken ze samen, is niks te dol. Bob de Bouwer, kunnen wij het maken? Bob de Bouwer, nou en op! Ik denk het wel. Titus en Bert, Hector en Sput. Kijk ze eens spelen, dat vrolijke grut. Bob de Bouwer, kunnen wij het maken? Bob de Bouwer, nou en op! Goed dan, Bob. Jij, Muk en Rolly gaan het nieuwe deel van de weg afmaken. En ik neem de markeermachine voor ze mee. Heel goed, Hector. Dan maken we een witte streep in het midden, zodat je ziet dat het de hoofdweg is. Dus, als iedereen klaar is, daar gaan we. Kunnen zij het maken? Nou en op! Dag! Rolly, luister. Wals dit stukje weg maar eens mooi plat. Oké, lekker rollen. Muk, help me even met de markeermachine uitladen. Oh, dat is goed, Bob. La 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 la. Kijk, we doen deze speciale witte verf in de markeermachine. Zo, en als Rolly klaar is, dan maken wij de witte streep. Oh, dit lijkt me zo leuk. Heel erg leuk. Hallo, Bob de Bouwer. Oh, hallo mevrouw Potts. Wat kan ik voor u doen? Oh, oh jee. Weet u wat ik doe? Ik kom er nu even aan. Meer dan 5 minuutjes heb ik toch niet nodig. Nee hoor, geen probleem. Tot strakjes. Dag. Kom mee, Muk. We gaan even naar mevrouw Potts toe. We moeten snel iets repareren. Ik ga mee, Bob. We zijn zo weer terug. Is goed, Bob. Ik wacht hier wel. Toch? Lachen. Ja. Hector? Oh, daar ben je. Boer Pikkels vraagt of je naar de vijver komt. En hij zei snel een beetje. Oh, laat ik dan maar gauw gaan. Tot zo, Rolly. Tot straks, Hector. Oh nee. Hector? Hector, stop. Je maakt overal strepen. Oh, ik moet hem tegen zien te houden. Hallo, waar gaat Hector zo gehaast naartoe? Och jee, ik zal Bob maar even bellen. Iemand moet Hector tegenhouden. Rolly! Volg die trekker! Dat doe ik al! Dat doe ik toch? Bob's bouwpaleis. Oh, hallo, boer Pikkels. Oh, nee. Witte verf? Overal? Oh, maak je geen zorgen. Ik bel direct Bob. Dank je. Ja, dag. Kijk eens, mevrouw Potts. Het hek is weer klaar. Oh, dank je, Bob. Ik was zo bang dat mijn hondje misschien zou ontsnappen. Oh, momentje, mevrouw Potts. Hallo, Bob de Bouwer. Oh, dag Wendy. De markeermachine zit vast achter Hector. Overal witte strepen.
Oh jee, we zijn al op weg, Wendy. Maak je maar niet druk. Het spijt me, mevrouw Potts. Ik moet weg. We hebben een noodgeval. Oh, ja hoor. Dankjewel, Bob. Dag. Zo snel als je maar kan, Muk. We moeten Hector tegenhouden voordat de hele stad wit geverfd is. Hector! Hector! Ga niet zo snel! Ik kan echt niet meer. Kom op, Muk. Sneller! Ik ga al zo hard als ik kan. Harder dan dit kan ik echt niet. Wat een lol! Kijk nou eens, wat een troep. Och, tjeetje, miné. Dat was mijn schuld niet, Bob. Ik wist niet dat de markeermachine aan me vast zat. Ik dacht dat het mijn aanhanger was. Ik weet echt niet hoe die daar komt, eerlijk. Ik wilde hem stoppen, Bob, maar hij had zo'n haast. Sput zei dat boer Pikkels me meteen nodig had, bij de vijver. Is dat zo? Sput? Sput? Kom nu maar tevoorschijn. Goed dan, Spud. Wat weet jij hier allemaal van? Ik? Nee, niks. Dus wie heeft die markeermachine aan Hector vastgemaakt? Dat was ik, Bob. Ik bedoelde er niks mee. Het was maar een geintje. Nou, je hebt hier heel wat schoon te maken, Spud. Vind je ook niet, Bob? Vind ik ook, boer Pikkels. Het spijt me, Bob. Sput klaar de klus, Bob. Mijn arme knieën. Nou ja, het spijt me, Sput. Maar jij blijft schrobben totdat alles netjes schoon is. Zo, en weet je wat wij doen? We gaan naar huis. Hoera! Dag, Sput. Dag. Daar ben je. Heb je Hector gevonden? Ja, wat is er gebeurd? Kom op, vertel het, kom op, vertel het. Nou, het was Sput, Wendy. En de markeermachine. En toen zei Bob, die zei tegen mij, ga sneller. En toen ging ik ook sneller. En toen was er overal op de weg, was er witte verf. En daar moesten we ook omheen rijden, want die lijnen die waren niet goed. Wow, 1 tegelijk alsjeblieft. Oh, wat gaaf. Ik wou dat ik erbij was geweest en alles had gezien en alle troepen en zo. We'll be right back.
en Wendy gaan weer los. Bob en zijn maatjes maken lol. Werken ze samen, is niks te dol. Bob de Bouwer, kunnen wij het maken? Bob de Bouwer, nou en op! Ik denk het wel. Titus en Bert, Hector en Sput. Kijk ze eens spelen, dat vrolijke grut. Bob de Bouwer, kunnen wij het maken? Bob de Bouwer, nou en op! Blijf hier. Nou, moe. Oh, je bent wel een glibberig typje, hè? Morgen allemaal. Goedemorgen, Wendy. Goedemorgen, Wendy. Waar is Bob? Bob is binnen, Wendy. Hij praat tegen iemand. Dat gedraai heeft geen zin, hoor. Oh. Bob? Wat ben jij nou aan het doen? Ah, morgen, Wendy. Ik vond het tijd worden om het aquarium schoon te maken. Maar Blub helpt niet echt mee, hè, Blub? Oh, oh. Nee, dat zie ik. Oh, nee. Is het al zo laat? Ga je maar gauw, Bob. Ik zorg wel voor Blub. Tot straks, hè? Bedankt, Wendy. Nou, Titus, even een paar dingen regelen op kantoor. En dan gaan we Blubs aquarium schoonmaken. Oké, kom mee allemaal. We hebben een heleboel te doen. Joepie! Buck, jij moet me straks helpen. En Dizzy en Rolly. Kunnen wij het maken? Nou en op! Denk ik. Zal ik vast gaan mengen, Bob? Ja, Dizzy, doe dat maar. Oh, verdorie. Ik ben het cement vergeten. Muk, ga jij even terug naar het terrein om een paar zakken cement te halen? Ben al weg, Bob. Schiet een beetje op. We hebben nog heel veel te doen vandaag. Hoera! Doe nou, Blub. Zo. Ik stop je even veilig hierin, terwijl ik... Heb je je bezeerd, Muk? Ja, alles is goed. Oh, het spijt me echt, Wendy. Ik moet cement halen voor Bob en hij zei dat ik op moest schieten. En dat deed ik, maar ik schoot iets te veel op en... Je zegt toch niks tegen Bob, hè? Oh, Muk. Bob begrijpt het best. Jawel, maar ik voel me zo stom. Het kan iedereen overkomen, Muk. Nou, vooruit. Eens kijken. Dit moet makkelijk te maken zijn. Goed. We graven dit uit en dan zetten we een nieuwe steunpilaar in cement. Cement? Daar kwam ik voor. Tot straks, Wendy. En bedankt. Zo, mooi werk, Rolly. Oh ja, het is nog platter dan een dubbeltje. Goed, kom mee. Volgende klus, de oude garage. Hallo, Bob de Bouwer. Oh, hoi, Wendy. Ja, natuurlijk mag dat. Dag hoor. Dizzy, wil jij Wendy even gaan helpen? Ze wil wat cement gaan mengen. Joepie! Oh, en zeg tegen Scoop dat ik hem nodig heb bij de garage. Oké, Bob! Waar zou Wendy cement voor nodig hebben? Goed, Lifty. Nu ben jij aan de beurt. Oh ja? Je hoeft alleen maar die oude steunpilaar uit de grond te trekken. Dat kan ik wel, denk ik. Hé,
Lifty. Oh, terwijl we even op Dizzy wachten, ga ik maar eens een lekker kopje thee zetten. Hoi, Wendy, ik ben thuis! Jee, Mineetje, wat is hier gebeurd? Oh, gewoon een klein ongelukje. Maar nu jij hier bent, is het zo weer gemaakt. Er moet wat cement in dit gat om deze steunpilaar vast te zetten. Oh, jippie! Ik heb toch zat over! Oh ja, Wendy. Bob wil dat Scoop hem helpt bij de oude garage. Mooi. Lifty, wil jij Scoop even aflossen? Ik denk het wel, ja. Tot straks, hè. Dat is hard werken. Maar nu kan jij me helpen, Scoop. Toppie, Bob. Wauw, moet je zien. Die is vast heel erg oud. Ik weet het al. Zo, nu moeten we het dak weer vastschroeven op de nieuwe steunpilaar en wachten tot het cement hard is. Hallo? It's me. Oh, hallo Bob. Ja? Oh ja. Oh ja, natuurlijk. Ik stuur Lifty. Lifty, wil jij dit even naar Bob bij de garage brengen? Ik denk het wel, ja. Waar is het voor? Bob heeft de bovenkant van een oude benzinepomp gevonden. Hij wil een doos waar hij hem veilig in kan doen. Ja, dat kan ik wel, denk ik. Ja, zo. Helemaal klaar. Ah, die Lifty. Oh, bedankt. Dit is prima, hoor. Gaan jullie mee, jongens? We gaan naar huis toe. Ik hoop dat Wendy alles gemaakt heeft. Vast wel. Hallo, Wendy. Hallo, Wendy. Hoi. Hallo, allemaal. Ah, prachtig, Wendy. Dat heb je prima gedaan. Wat prima? Muk, wat gebeurt hier? Ik had een klein ongelukje, Bob. Het was niet zijn schuld, Bob. Want Bert was aan het voetballen. En Muk... Ik wilde Bert ontwijken en ramde toen de steunpilaar. Het spijt me, Bob. Oh, Bart, dat is nergens voor nodig. Je deed het toch niet expres? En Bert mankeert niks. En Wendy, onze geweldige bouwer, heeft het gerepareerd. Zie je? Zo goed als nieuw. Beter zelfs. Oh, Titus. Bert, ik was die arme blub straal vergeten. Oh, wat een slimme kat. En wat een slimme vogel. Door alle opwinding en het werk ben ik vergeten het aquarium schoon te maken. Maar Titus en Bert hebben me helpen herinneren. Alsjeblieft, Blub. Alles is weer schoon en fris. Bedankt, Wendy maar. Titus, jij was zo'n slimme kat dat je iets extra lekkers bij het eten hebt verdiend. Wil je misschien wat verse vis? Titus! Weer los. Bob en zijn maatjes maken lol. Werken ze samen, is niks te dol.
Bob de Bouwer. Kunnen wij het maken? Bob de Bouwer. Nou en op. Ik denk het wel. Titus en Bert, Hector en Sput. Kijk ze eens spelen, dat vrolijke grut. Bob de Bouwer. Goed jongens, bijna klaar. Alleen nog even dat gescheurde pleisterwerk weghalen. Oké, Bob. Moet dat? Hallo, Bob de Bouwer. Hallo, Bob. Ja, met Wendy. Ik ga zo even terug naar het veld om de anderen te helpen. Ik zet het antwoordapparaat aan. Oké, Wendy. Ik zie je weer op de werkplaats. Dag. Goed, Lifty. Als ik de ladder op ga, geef jij me dan even het gereedschap aan? Ik denk het wel, ja. Goed zo. Daar ga ik. Het is echt een prachtige dag. Zullen we een stukje gaan lopen, Titus? Kom mee dan, dat houdt ons fit. Hey, Dizzy. Ik ken een mop. Hoe kan je zien dat er een olifant in je koelkast is geweest? Dat weet ik niet, Muk. Hoe kan je zien dat er een olifant in je koelkast is geweest? Aan de voetstappen in de boter. Hey, Muk. Hou eens op met kletsen en laat Dizzy haar cement mengen. Ik vertelde alleen maar een mop. We hebben geen tijd voor moppen. We zijn al laat en het wordt zo donker. Oh, oké. Ik wilde alleen maar wat lol maken. Oké, Lifty. Geef me mijn gereedschap maar aan. Bob is wel erg hoog geklommen. Maakt niet uit, Lifty. Jij hoeft niet helemaal omhoog. Je hoeft alleen maar iets omhoog te tillen, hè? Maar ik hou echt niet van hoge dingen. Eerlijk waar. Het is niet eerlijk. Scoop heeft altijd de pik op me. Wees dan niet zo zoenkous. Hey, Muk, wat heb ik nou gezegd? Sta niet te kletsen. Nou, wat zei ik? Oh, Muk, Scoop wil gewoon dat het werk afkomt. Nou, we zullen eens zien of hij het ook afkrijgt zonder mij. Muk, Muk, oh nee. Lifty, je kan het best. Ik durf niet te kijken. Klein stukje verder, Lifty. Iets naar links. Je bent er bijna, Lifty. Oh nee, ik ben vergeten de ladder vast te zetten. Oh jee. Wat gebeurt er? Wat gebeurt er nou? Je hebt de ladder omgestoten, Lifty. Oh, het spijt me, Bob. Bob zit vast op de stijger, Lifty. We moeten hem naar beneden halen. Het gaat wel, Rolly. Lifty, schuif je haak omhoog, dan kan ik erop springen. En daarna kun je me weer omlaag brengen. Oké. Kom je nog? Dizzy, waar is Muk? Dat weet ik niet. Hij is weg. Weg? Waarom? Hij is boos. Hij dacht dat jij de pik op hem had. Wel, nee. Ik wil gewoon het werk af hebben. Hallo, jongens. Waar is Muk? De hele tijd tegen mij. Het is niet eerlijk. Het is niet eerlijk. Niet eerlijk, niet eerlijk, niet eerlijk. Goed zo, Lifty. Hou zo. Niks aan de hand, Lifty. Het is maar een vleermuis. Oh nee. Oh, die vind ik eng. Die vind ik heel eng. Help! Zal ik achter hem aan gaan, Bob? Doe maar niet, Rolly. Het is donker. Ik bel Wendy wel. Tenminste, dat zou ik doen als ik bij de telefoon kom.
ik. Oh, wat ben ik? Ah, oh jee. Het is donker. En ik hou niet van het donker. Muk! Muk! Wacht. Ik bel Bob wel of hij hem gezien heeft. Skappadiba! Babababadubadjaba! Skappa... Oh, Bob. Je telefoon gaat. Oh jee. Oh jee. Oh jee. Oh, hij neemt niet op, Titus. Dan moeten we Muk zelf maar gaan zoeken. Kom mee, Scoop. Dizzy, jij blijft hier met Titus voor als Muk terugkomt. Oké, Wendy. Ben niet bang. Wel bang. Waar ben ik nou? Lifty, wat doe jij nou hier? Geen idee. Maar wat doe jij eigenlijk hier? Ik weet het ook niet. Het is donker en ik wil naar huis. Ik ook. Zie je hem al, Wendy? Oh, nee, nog niet. Oh, wacht even. Ik zie Lifty al. Dat is gek. Ik dacht dat hij bij Bob was. Nou, zo snel als je kan, Scoop. Oh, daar ben je, Muk. En Lifty ook. Wat doen jullie nou hier? En waar is Bob? Bob is... Die zit vast in de klokkentoren. Oh. Oh, ik moet aan de slag. Oh. Oh ja, ik dacht dat ik lekker thuis in bed lag. Bob? Wacht eens. Ja! Kunnen wij hem redden? Nou en of! Ik denk het wel, ja. Goed, Lifty. Help me om de ladder weer naar Bob te tillen. Ja, oké. Je moet hem bovenaan goed stil houden. Oh jee, ik durf niet te kijken. Rustig nou maar, ik help je. Nou, vooruit. Ga maar omhoog, Lifty. Oké. Een beetje hoger. Een beetje hoger. Ben er bijna. Goed gedaan, team. Nou, is het al tijd om naar huis te gaan? Ja, hoor. Kom mee. Het spijt me echt, Bob. Het was niet helemaal jouw schuld, Lifty. Als Bob zijn ladder zou hebben vastgezet... Je hebt gelijk, Wendy. Dan zou dit allemaal niet gebeurd zijn. Die vergissing zal ik niet meer maken. Nou, vooruit. Kom mee. We gaan naar huis. Scoop? Ja, Muk? Het spijt me dat ik zo'n zeurkous was. Ha, dat geeft niet, Muk. Sorry dat ik je zo van streek maakte. Dat was niet de bedoeling. Weet ik toch. Kunnen wij weer vriendjes zijn? Nou en of. Sst, we maken de rest wakker. Welterusten, Scoop. Welterusten, Muk. Slaap lekker.